Is dit alweer? Toen is het vreed snel en snel ziet met de machine al. Ja, dat is prachtig. Je bent nog thuis en je bent 18 jaar, maar je moet toch eigenlijk wel wat vrijheid hebben. Dus dan kom je maar snel op de keten en daar ziet je even. En nou, die niet op stap of je in de dag daarna in je droer. En zo heb ik mijn jeugd wat erop gebracht in de caravan. Je bouwt vriendschappen op basisscholen, vooral in het Warpum zijnde. En daarna gaat eigenlijk iedereen naar een paard. En zeker met het voetbal. En je rijdt zich ook een beetje uit het eigen gebied, eigenlijk, hoe lang ouder je wordt. En op die leeftijd op sectioneer, dan word je wat. Je wil wat aan de kroeg of je wil wat hechter worden. En op een gegeven moment, als je zo'n kate hebt, dan ga je denken is dat je thuisplak van de jongens. Nou, jong. Jong, Hoe je? best. En met hij? Ja, ik ben. Hartstikke fijn. Zal ik met jongen even zitten we? Dat vind ik. Dus mooi appetit, hè? Ja, nou ja, dit nog, maar dan moet maar eens zien, hè? Ja. Wij zitten altijd. Ja, stevast. Eens elke week, het lijkt wel eens het net zitten. Dan is het wel eens een keer oors, maar meest ben we er altijd. Ja. En een plak best van zoiets, nou daar ben ik de plak met mijn maten. Je hebt thuisplak waar je houdt hem, maar dat bepraat je oren dingen bij wijze van als mijn maten. En er is een plak waar wij geloof tas zegt in. Dus zei van jongens, oké, maar dit is de grens. En nou, als je hem denkt dat je hem verder maakt, dan doe je hem dat maar ergens anders. En dan maak ik hier van jongens, wil ik dan ergens anders heen, want ik wil het toch goed vinden. Of laat ik het dan maar zetten en wil ik hier, want ik vind het al wel een mooi plak. Als je opgroeit, dat je hier 15, 16 bent, dan is er heel veel dingen om je heen is beïnvloedbaar op jezelf, je vrienden en waar je heen gaat op stap en al die dingen, die farmen die, denk ik. En bij zijn kate had ik zorg waar iedereen belangrijk is, iedereen die op het rug te paddelen en had het goed ding eigenlijk. Dus het farmetje in die zin dat je wil je vrij kunnen wijzen in je kate, je kan je soep je op die leeftijd, want je wil biersoep als je 16 binnen en je kent dat al wat van. Maar er is nog wel veiligheid daar. Mijn huid is altijd boer nog steeds, hier bij Massen. En op een gegeven moment werd het zo dat ik die moest verhuizen omwege de haak. En dan kwam deze plaats, we nu zitten het vrij. En dan zei ik, dat ik eigenlijk net in mijn eentje, dit is vol grutter en dit is een plaats waar ik goed 120 km kennen. Dan kwam die vraag en ik dacht, het leven is wel mooi, ik ben opgegroeid op een boerderij, het is prachtig, de vrijheid. En dat zag ik jas zo en dan ben ik op instapt. We zijn nu in Den Bosch, bandplak. Ik zit nog in een metalband. Muziek die de meesten wat te lood vinden in de caravan, maar ja, die is bij mij wel bij. We willen wel verder in, maar dat ik een stukje uit laat kleppen. Het is een stukje dat we zeggen van, goh jongens, we kunnen de expressie in de muziek weten. Die in de caravan altijd wel zo van dat het gevaarlijk is dat je naar het skarrel ging, dat je die naar de caravan. Want dan zie je dat zien jongens, dus nu nog wat kapers op de kust op die leeftijd.